luisteraar, goedemorgen en welkom dan bij de koffieparaat voor vandaag, vrijdag 12 mei 2023. En we zijn aan de vooravond eigenlijk van het weekend in verband dus met Moederdag. En vandaag staan we ook stil bij de dag der verpleging. Het is vandaag dan 12 mei. En zoals we het in de schoolbanken hebben geleerd, de geboortedag van Florence Nightingale, die dus tijdens de Tweede Wereldoorlog dan toch wel zo een, ze heeft zich ingezet om toch wel degene die gewond waren geraakt op het slachtveld, oorlogsfront, om die dus toch wel te verplegen. En ze is daar heel beroemd om geworden. En vandaar dus dat om haar daden deze dag dus internationaal ook wordt herdacht. Het is een groots en er zal het een en ander gebeuren vandaag bij de verschillende ziekenhuizen. En trouwens ook vandaag in de koffieparaat zullen we daar aandacht aan besteden. Het is de weekend van de moeders, zo noem ik het. En Ernie Enig had gisteren ook hier aandacht aan besteed. Moederdag, dat is op zondag aanstaande, 14 mei. En ik meen ook dat Lloyd Groenewoud ook aandacht daaraan heeft besteed. Vandaag besteed ik ook aandacht daaraan. We hebben dus de vooraankondiging ook gedaan op social media. En velen waren er ook verheugd om zo te weten dat Gail Eik vandaag in de studio zou zijn namens Amor Vité. En ze heeft ook een van de werkers meegebracht. De naam is me niet doorgegeven, maar dat zal ik zelf doen. Goedemorgen Gail. Goedemorgen Carlos. Ja. Goedemorgen Ashwin. Ja, wie heb je meegenomen? Ik heb Jeanette Heijmee meegenomen. Jeanette is deel van ons team. Ja. Maar ze reed speciaal af naar Suriname om mee te doen aan dit project. Dat is mooi. Heijmee, Cheryl? Jeanette, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, een leuke ervaring neem ik aan om dit allemaal mee te maken. Wat hebben jullie in de afgelopen dagen al gedaan? Want bij de afstemming met Gail, toen zei ze me van Carlos, ik denk niet dat morgen me gaat lukken, want we zijn echt zo in die running, is een pakketten bezig zijn hiermee. En ik heb het van nabij meegemaakt, toen nog bij de STVS. En ik heb gezien wat jullie allemaal verzetten en ik zeg van nou, het is nobel werk wat jullie doen. En je bent speciaal daarvoor afgereisd naar Suriname. Ja. Ja. Vertel me, wat heb je nu tot nu toe al meegemaakt? Nog niks, ik ben gisteren gekomen. Ja, en gelijk bezig geweest? Nee, straks. Straks. Ja. Is ze er al klaar voor, Gail? Ja, deze keer is ze een beetje later gekomen. Ze is gisteren aangekomen. Vorig jaar was ze wel het hele traject erbij. Ja. En wat wij al hebben gedaan, dus voordat zij kwam, is sowieso de dag. Gisteren zijn alles goederen geleverd van alle sponsoren. En de inkopen die we hebben gedaan. Ja. Maar je zegt van de Sanengo, je doet die inkopen wanneer ze geleverd worden. Ja. Dan moet je alles tellen. Ja. En het zijn niet weinig goederen. Ja. Als je berekent dat, dan heb ik het alleen over de inkopen die gedaan zijn. Ja. Hè, want er zijn meerdere dingen. Ja. Maar die inkopen die wij hebben gedaan, bestaat zo'n pakket uit 55 items. Ja, dat is niet weinig. Ja toch? En die 55 maal 30, wanneer die Chinees van je levert. Ja. In theorie, want anders worden er soms, ik heb het vaker meegemaakt, dat er wel eens een foutje wordt gemaakt. Komt het voor dat bij de inkopen je niet krijgt of wat je hebt besteld? Ja, dus wat we, ik kan me nog herinneren, de allereerste keer dat we dit deden, dan let je niet op toch, want inosabi, je moet groeien in dat ding. Ja. Dus je bestelt. Maar toen bleek dat bijvoorbeeld, stel je voor ik heb Nescafé besteld, dan heb je liever morobun kop koffie. Dus wat zijn zaken die kunnen gebeuren. Ja, dus wat begon ik toen te doen? Ja. Dat inkopen doen zelf op zich is ook al een werk. Want je gaat naar daar en veel mensen vragen me waarom doe je het niet bij de groothandel. Mm. Het lastige is als je het bij de groothandel doet, daar vind je niet alles op één plek. Ja. Dus we gaan gewoon naar een goede, goed gesorteerde supermarkt waar we weten alles wat we nodig hebben, vinden we daar. Dan heb je één levering maar, één controle. Ik wil weten, de mensen weten al waarmee jullie bezig zijn. Geven ze jullie ook korting?
Soms, niet altijd. Niet altijd? Nee, soms. Dus wie zit eigenlijk in de maatregelen? Het is voor de moeders met, in verband met moederdag? No, soms, soms, maar niet altijd. Bepaalde plekken wel. Ja. Je hebt andere plekken, ik zeg maar wat, dit jaar. Normaal worden onze shirts gesponsord. Je weet, ja. We hebben altijd shirts. Ja. En degene die dat altijd sponsort, die zat een beetje vast dit jaar. Mm-hmm. Dus toen ben ik uitgeweken naar een ander bedrijf. En toen ik uitlegde waar het om ging, ik zeg, ja. Luister, dit wil ik, dit wil ik. Toen zei hij van, nou, we sponsoren het wel, maak je niet druk. Ja, dus ja. Daar was ik, weet je, dat okay. Zijn die... Oké. Okay. Amor Fide is een grote organisatie geworden. En jullie zijn niet nu bezig. Ik stel me zo voor dat toen je ermee begon, was het echt de moeders in de bloemetjes zetten. Ja. Pakketten, er werd ook aangegeven van, nou, ken je iemand die lief is of die waardering nodig heeft, dan komt die in aanmerking. Maar nu lijkt het meer een noodzaak te zijn. Ja, mensen het hebben het moeilijk. Het is sowieso, het is dat eigenlijk al een aantal jaren ja. Zo. Het is zo begonnen, mm-hmm. Zoals jij dat aangeeft. Maar naarmate dat project werd uitgevoerd en we bepaalde situaties tegenkwamen, ja. Ik kan me nog herinneren dat in het prille begin, heel in het prille begin, dat we toen werkten met de First Lady, ja. Destijds. Ja. Dat we haar toen adres hadden gevraagd. Ja. Toen zag ik dat, je bekijkt het van, mm-hmm. Maar dan heb je meer politiek geleerde mensen, ja. Die worden, ja. opgegeven. Toen hebben we op een gegeven moment, zijn we toe overgestapt aan de buurtmanagers. Ja. Toen begonnen de buurtmanagers in hun buurt moeders op te geven. Mensen die het moeilijk hadden. En toen kwam ik een dagje op het idee van, hey, nou, waarom niet de samenleving betrekken? Ja. Want de samenleving, die ziet wat er om hun heen gebeurt. En dat is eigenlijk dus het concept dat we tot de dag van vandaag hebben behouden. Ja. En we richten het nu wel echt op het sociale, ja. Waarom ook, kijk... Als iemand lief is, kan je gewoon een bloemetje geven. Ja. Oh, want je mooi zijn hier, Gidesma. Maar die pakketten die we hebben gekozen, even eerlijk. Ja. Het zijn grote pakketten. Weet je, en dan zeg ik, laat het gaan naar ergens waar iemand het werkelijk hard nodig heeft. Echt nodig heeft. Ja, toch? Tak aan of mooi, no. Sanimana. Ja. Iemand die het nodig heeft. Ja. De vraag, hè. Toen zei je me van, je gaf me gelijk een antwoord daarop, maar nu. Wat hebben moeders nodig om moeder te zijn, Gail? mijn antwoord op aan jou gisteren was kinderen. Ja. Toch? Maar dat bedoel ik niet alleen kinderen die je uit je baarmoeder, die uit je baarmoeder zijn voortgesproten. Mm-hmm. Ik denk dat gevoel, dat moedergevoel, want er zijn genoeg moeders, niet-biologische moeders, die kinderen opvoeden met zoveel liefde. Dat je niet zou denken dat het niet om een biologisch kind gaat. Ja. Dus ik denk dat gevoel, dat moedergevoel, dat zorgzame, dat geduld. Dat geduld. Zeker in deze tijd, want de jeugd, die jongeren van nu zijn de jongeren van toen. Ja. En ik zeg niet dat wij al te makkelijk waren, onze generatie, maar... We waren wel een stukje bediensder, volgens mij. Ja. Dus ik denk sowieso dat het een uitdaging is. We maken veel mee. Ja. Laten we dat zo zeggen. Jeannette, en jou. Wat hebben moeders nodig om te zeggen, nou van nou, ik word gewaardeerd? Dan vraag je wat. Ja. Ja. Wat hebben ze nodig? Wat heb jij nodig om te zeggen van nou, ik voel dat ik toch word gewaardeerd als moeder? Ik denk sowieso als je de waardering van je kinderen krijgt ook. Ja. Weet je, het gaat niet denk ik om mensen buiten, maar binnen je gezin zelf. Ja. Dat je die waardering krijgt van, weet je, met alle middelen die je hebt of niet hebt. Dat je toch je best voor ze doet en dat ze dat ook zien. Dat je best voor ze doet. Ja. Is dat die waardering moet komen met geschenken? Nee. Ja. Nee. Liefde is al genoeg. Ja. Liefde is ruim, hè? Ja. Gail? Heel ruim. Ja, heel ruim. Hoe zal het verloop van dit weekend eruit zien voor Amor Fide? Ons weekend is gisteren begonnen. Ja. Zo noemen we het. Gisteren zijn dus de spullen geleverd. Er wordt nog een deel geleverd vandaag. Ja. Straks pakken we in. Mm. En dan beginnen we vanmiddag al met leveren. Ja.
Dat doen we omdat het programma dit jaar wordt uitgezonden via SCCN. Mm. En we hebben een deadline. 6 uur moet het geleverd worden. Ja, ja. Dus om zeker te zijn, hebben we dan een aantal van die moeders die we normaal zaterdag of zondag zouden doen, geschoven naar vandaag. Ja. Dus ik vermoed dat vandaag ook een lange dag wordt. Morgen heb je dan weer een deel van de leveringen. En dan moet je berekenen wanneer ik binnen ben vanavond, meestal heel laat. Dan ga ik monteren, het deel van vandaag. Ja. Zodat dat al af is. Okay. Morgen hetzelfde. Mm-hmm. Zondag de laatste. Ja. En dan maandag lig ik plat. Ja, zoals het echt eraan toe gaat. Ja. Hoe zit het met het team van die vrijwilligers binnen Amor Vitae? We hebben een basis die al jaren meedoet. Ja, Jeannette is één van ze. Jeannette is vorig jaar begonnen. Ja. Maar je hebt een basis van het team die echt al jaren meedoet. Mm-hmm. Ze blijven er ook. Ja. En soms, je weet, mensen kregen gezinnen door de jaren heen, anderen vallen af. Maar dan worden er weer anderen geïntroduceerd. Oké, de Stoomvoetus? De Stoomvoetus zijn Revelino Odongo, Steven Seip, Shamili Silos, Demi Gail Silos. Ja. Iedereen weet dat ik mijn kinderen vanaf ze klein waren eigenlijk mee heb gesleurd in dit project. Ja. En langzaam maar zeker beginnen Shamili en Demi met name het een beetje over te nemen. Okay, ja, dat is dus ook de bedoeling. Dus de continuïteit van Amor Vitae is gegarandeerd? Ja. Ja. Hoe zit het met de activiteiten door, niet alleen voor deze periode, want ik weet jullie waren ook bezig met een voedselbank. Is dat nog steeds, loopt dat nog steeds? Nee. Ja. Ik ga het zeggen, het gaat misschien hard overkomen. Ja. Die voedselbank, zeker in deze tijd, denk ik dat het een hele grote hulp zou blijven. Ja. Helaas. De voedselbank, we hebben nooit echt bekendheid eraan gegeven. Mm-hmm. Behalve wanneer journalisten kwamen, hebben we natuurlijk wel verteld waar het om draaide. Ja. Maar het was geen tv-programma zoals het Moederdagproject altijd een tv-programma is geweest. Ja. En dan krijg je minder sponsoring wanneer er geen exposure is. Oké, dus die exposure wil men wel hebben. Men wil die exposure hebben, dat is duidelijk. Ja. Er zijn maar heel weinig mensen die echt zeggen van, we ondersteunen dit. Mm-hmm. Maar om zo'n voedselbank op reguliere basis te kunnen voortzetten, heb je wel ondersteuning nodig. Je trekt het niet. Dus vandaag is het dan gezegd door Gail dat eigenlijk jullie willen doorgaan ermee. We hebben het laatst nog erover gehad in het traject naar Moederdag toe. We hebben erover gesproken, want eigenlijk is het hele team erover eens dat het toch hulp was. En ik opperde nog van misschien moeten we dan kijken als het lukt. We willen gaan fundraisen. Ja. Om te kijken als we toch een manier vinden om het weer te laten lopen. Want het ging goed. Ja. En verschillende mensen kwamen in aanmerking. Dat misschien een optie zou zijn dat we het voor een zacht prijsje verkopen. Zodat we weer spullen kunnen inkopen. Ja. Maar dat vinden mijn teamleden niet We helpen of we helpen niet. Dus eigenlijk moeten we vanuit de gemeenschap Amor Vitae triggeren om alvast te beginnen met een project om te sponsoren. Een fundraisingsactiviteit. Ja. En dan zullen we kijken hoe dat van de voedselbank gaat lopen. Het is nu al ingekaderd wie in aanmerking komt voor zo'n voedselpakket, zo'n moederdagpakket, van Amor Vitae. Niemand kan er meer erbij. Nee, we hebben iets van 1200 inzendingen gehad dit jaar. De selectie is vorige week geweest. Er wordt op heel wat zaken gelet en wat veel mensen niet weten is dat wanneer de 30 moeders zijn geselecteerd, dan gaan die jongens ook checken wat de situatie is, buurtonderzoek doen. Ja. Als iets niet klopt, want ook daar worden we vaak mee geconfronteerd, dan hebben we altijd de reserve, want uit 1200 inzendingen... Je moet eentje vinden. Kan je altijd wel weer een extra hebben die dan... Welke regio's gaan jullie naartoe? We gaan naar Paramaribo, Wanica, Saramaka, Para, komen we in het tot Stalkers even. Tot Stalkers even, dat is mooi. Dat is mooi. En is Amor Vitae ook te vinden voor... personen, individuen die nog steeds vinden van, kijk, ik wil nog steeds een bijdrage doen. Dat hebben we vaker. Gisteren nog heeft iemand dat gedaan. En dan schuiven we het gewoon in. Want je hebt altijd tijdens het project dat we bepaalde gevallen tegenkomen. Ja. Zal in de programma's ook vaker te merken zijn geweest dat we plotseling inspringen van, daar moeten we toch acuut ingrijpen om nog iets te kunnen doen voor zo'n gezin. Ja.
En dan wordt dan het daar ingezet. Of als een individu opstaat en zegt van nou, ik weet dat de mensen van Amor Vité nu druk bezig zijn. Ik wil ze ook trakteren op een hapje en een drankje. Ja, dat kennen we in de praktijk. Dat kan. Ook, ja. Dat gebeurt ook wel eens. Ja. Waar zijn jullie bezig precies? Dit jaar zijn we best met Sunweb TV bezig. Je weet, ik ben verbonden als managementslid aan Sunweb TV. Dus we doen het met Sunweb TV aan de Van Toegerustraat, 112. Van daaruit gaan we opereren dit jaar. Ja. En daarnaast hebben we het ook in orde gemaakt. Dus net wat ik zei, omdat het is een moederdagproject, maar het is ook altijd een televisieprogramma geweest. Ja. Dus we hebben ervoor gezorgd dat het via SCCN uitgezonden zou worden. En ik moet ook Resonic TV bedanken, want zij zullen het dus ook uitzenden. Het zal dus deze keer op twee zenders te zien zijn. 7.1 en 8, denk ik. 7.1 en 8. Oké, goed. Dan hebben we dat dan begrepen. Heel veel succes. Dus luisteraar, als u een drukte merkt aan de Van het Hogeruitstraat, dan weet u dat het te maken heeft met de moederdagactiviteiten van Amor Vité. Want ze gaan bezig zijn dit weekend. Ja, toch tot slot, wat zeg je aan de moeders? Aan de moeders wil ik een gezegende dag toe wensen. We weten dat het niet zo'n makkelijke tijd is. Mm-hmm. Maar geef de moed niet op. Ik lees zo vaak deze tijd berichten op Facebook, social media, waar je hart van breekt. Moeders die het niet trekken. Hou je hoofd hoog. Er is altijd een manier om door te kunnen gaan. Dat is wat ik wil meegeven. Ja. En trust in die man daarboven. Ja. Jeannette, een aanvulling? Nee, ik sluit me bij Gail aan. Je sluit je bij Gail aan. Goed. Hele fijne tijd ook aan jou. En we kijken er naar uit om die beelden te zien. Is al afgesproken hoe laat het wordt uitgezonden? Als ik het goed heb, is het 9:00 via SCCN te bekijken. Ja. En het zal ook wel rond dezelfde tijd zijn bij Resonic TV. Oké, dat is mooi. Goed, we bedanken jullie beiden. En heel veel succes met de activiteiten in verband dus met Moederdag. Het is altijd zo, het lijkt een spektakel hoor, wanneer ze zo bezig zijn. Ik heb het zelf ook van nabij meegemaakt. Zoveel items, zoveel producten en er worden dus toch wel grote pakketten gemaakt. Het is niet iets in een handzak. Nee, dat is hem helemaal niet. Maar het is wel iets minder geworden, want iets minder zijn duur, dat moet ik even aanvullen. Ja, ja. En toch is de waarde van een pakket dit jaar 14.000 SAD. 14.000. Van één moeder. Voor één moeder. Ja. Dat is mooi. Goed, we bedanken jullie beiden. Gail vandaag bij ons, de voorzitter van Stichting Amor Vité. Tezamen dus met Jeannette was ze dan vandaag hier in de uitzending. Een moederdag pokoe, denk ik, Ashwin. En dan hebben we dus onze volgende gasten. Deze pokoe is voor elke mama. En ik wil eigenlijk niet te veel zeggen. Ik zeg alleen, dank u wel. Alsjeblieft. Mama, dat vlieg ik kruisje. Mama, I've been a yogurt.
go make you a money for kalanga give me no man pay back. Ja, we hebben dus vandaag dan, ik tel 4, maar ik verwacht eigenlijk 5 personen die vandaag met ons zullen delen de ervaringen in het veld wanneer het gaat om de dag der verpleging in Suriname. Goedemorgen. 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 Ik heb hier mevrouw Mavis Marman, zorgmanager van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. Ja. En ze heeft een aantal hoofdverpleegkundigen bij zich. En is het om u te sterken? Ja, we sterken elkaar. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Ja. Wat zijn de ervaringen? Wat gebeurt er eigenlijk bijvoorbeeld in het Academisch Ziekenhuis als het gaat om deze dag? Vandaag is een heel bijzondere dag, net wat u al aangaf. Ja. En dan hebben we de viering, dag der verpleging. Dan hebben we nominaties, de verschillende groepen. Daaruit wordt er iemand gekozen en in het zonnetje gezet of in de bloemetjes gezet, zoals u dat wil noemen. En er wordt ook een beetje aandacht besteed aan de prestaties van de afgelopen tijden. Ja. Het is elk jaar dat we dit doen in het ziekenhuis, dus elk jaar hebben we weer een andere groep die genomineerd wordt. Ja, ja. U bent mevrouw Beieren. Dat klopt. Ja, goedemorgen ook aan u. Goedemorgen. Welke afdeling bent u? Ik ben nu werkzaam op de afdeling, vijfde etage, klasse. Daar komen de klasse afdeling. Ja. Ja, wat gebeurt er daar precies? Daar op die afdeling komen er patiënten van al die disciplines. Mm-hmm. Dus die patiënten die bepaalde verzekering hebben, die bijvoorbeeld die worden verzekerd door een bedrijf. Ja. Dus die patiënten komen daar liggen, dus met verschillende aandoeningen. Ja. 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 En de werktijden, wat gebeurt er allemaal? Precies, hoe begint uw dag? Zo, als we zijn aangekomen, de dagdienst, want ik werk 7, van maandag tot en met vrijdag, dat is alleen maar dagdienst te doen. Ja. Als ik ben gekomen, wat ik doe als eerst, ik loop eerst mijn visite, ik kijk hoe die patiënten daarbij liggen, wat er allemaal is. Als er iets dat veranderd moet worden, geef ik gelijk door aan de wacht. En als dat gedaan is, dan gaan we gezamenlijk de dienst overnemen, dat noemen wij de dienst overdragen. Dat de wacht, die draagt dan de dienst over aan de dagdienst. Dus die bijzonderheden, wat er allemaal in de wacht is gebeurd, wat er nog gedaan moet worden, wordt aan ons dan overgedragen. Dus wij nemen dan over en dan kijken we bijvoorbeeld patiënten die nog, ik zou zeggen zorgvragers, die nog verzorgd moeten worden, indien ze voor een onderzoek moeten gaan, wat er allemaal gedaan moet worden. En daar spelen we daarop in. Ja. Yes. Mevrouw Marman, u bent zorgmanager bij het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. Wat houdt eigenlijk die functie in? Eigenlijk heb ik enkele afdelingen onder me, waar je direct involved bent met de leiding van de afdeling, maar ook met het overig personeel. Als het beleid wordt afgesproken door de directie, dan ben ik degene die dan terugbrengt naar het veld en met de hoofden zit en kijkt hoe we het het best kunnen doorvoeren op de werkvloer. Op de werkvloer. En de controle, kwaliteit van de zorg waarborgen. Ja, ja.
Is er iets te zeggen over de verpleegkundigen van toen en van nu? Als we kijken naar nu, ja, dan zeg ik dat we veel verder zijn qua het bieden van zorg, deskundige zorg. Er zijn heel veel interventies die gepleegd kunnen worden nu. Heel veel disciplines zijn bijgekomen. De cardio was er daarvoor niet. De neurochirurgie was er niet, noem maar op. Er zijn tal van disciplines bijgekomen. En er zijn ook meer... Er is ook meer aan handreiking naar het personeel toe om de zorg op een bepaald niveau te bieden. Ja. Een telefoon gaat hierover. En nee, het is niet de mijne. Ja, we hebben het aan door wie het is. Kennelijk is er iemand die u ook misschien iets willen toeschuiven. Ja, van nou, zeg dat ook. Verpleegkundigen. Wat hebben ze nodig om echt verpleegkundige te zijn? En ik kijk naar, u moet ook erbij, ja, als het even kan, een beetje van plaats verwisselen. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. U bent hoofdzuster. Ja. Ja, uw naam alstublieft. Ik ben zuster Pokorny. Ja. En ik zit op de afdeling gynaecologie en kraam van het academisch ziekenhuis. Van het academisch ziekenhuis. Dus u maakt veel mee. Ja. Ja, vertel. Wat is de jongste ervaring geweest? Ik heb een tweeling gehad. Ja. En ze zijn er nog. Het gaat goed met mama en baby. Het is altijd een wonder om te zien... Een geboorte is nog steeds, ook al heb ik nog zoveel geboortes gezien, nog zoveel jonge meisjes erbij gezien, maar het blijft een wonder als je ze zo ziet. Ja, een jongen en een meisje, dan kijk je echt verwonderd van wauw, twee kinderen tegelijk. Ja. Het blijft een wonder. En wanneer voelt u zich gewaardeerd als verpleegkundige? Voor mij persoonlijk, ja. Zeg ik, die waardering moet eencentriek zijn. Je moet bij jezelf beginnen. Toch, als ik mijn werk naar behoren kan doen, toch, als ik mijn zorgvragers tevreden kan stellen, dan, en ik de mensen blij naar huis zie, tevreden naar huis zie, dan voel ik me al heel prettig. En dat is al een hele waardering voor mij. Dat de zorgvragers me kunnen bedanken en kunnen aangeven dat ze tevreden zijn met de zorg. Dan is dat al een heel tevreden gevoel voor mij. Ja. En toch is er kritiek. Nou, dat ga je altijd hebben. Zo, ja. We zijn mensen, we zijn uniek, verschillen. We hebben onze eigen mening, onze eigen attitude, onze eigen manier hoe we dingen opvatten. Dus dat ga je altijd hebben. Maar het mag niet zwaarder wegen dan de goede... een kritiek of de positieve dingen die we terugkrijgen. Ja. Dat zo is, dan moet je het gaan onderzoeken. Ja. Ja, toch? Ik wil weten, waarom hebt u eigenlijk voor dit beroep gekozen? Al van jongs af aan vond ik het leuk om mensen te verplegen, te helpen. En ik zal u zeggen, ik ben al 25 jaar in het vak. En... ik heb er geen dag spijt van. Ik voel me nog steeds betrokken erbij en prettig. Ja, ik doe het met veel plezier. Met veel plezier. Mevrouw Beieren, moet ik zeggen hoofdzuster Beieren? Jawel. Ik kan het ook zeggen. Ja. Hoe lang bent u zelf ook bezig binnen de verpleging? Om een grove berekening te maken, vanaf 1994, dus dat is 27 of 26 jaar. Ja, ben ik al in de zorg. Ouder dan vele verpleegkundigen ook die nu in dienst zijn. Ja. Ja. Wanneer zegt u van nou, ik voel me gewaardeerd? Zo. Eigenlijk heb ik dezelfde mening toegedaan, net als de Sopokwani. Ja. Kijk, als je zorg biedt aan de zorgvrager, en die zorgvrager is tevreden, die zegt van zuster, dank je wel hoor, voor hetgeen wat je voor mij hebt gedaan. En dat doet heel veel, dat geeft je al een goed gevoel, zeg van ja, je hebt je werk naar behoren gedaan. En nog wat bijvoorbeeld,
Je voelt je ongewaardeerd. Kijk, ik heb mijn zorgmanager, is dus een mama, is mijn zorgmanager. En wanneer ze visite komt lopen, maar meestal komt ze de ronde doen om te kijken als dingen op in place zijn. En als ze zegt van zuster, de afdeling zit er keurig, die patiënten liggen er netjes bij en je krijgt een schouderklopje, dat doet heel veel, zeg van ja. Dat het motiveert je om door te gaan met hetgeen waarmee je bezig bent. Ja, ik krijg dus nu ook nog een bericht dat er nog een andere verpleegkundige erbij komt. Dus dat gaan we dan zo meteen goed organiseren. Ja. Jullie zijn al enige tijd bezig met ervaringen van meer dan 20 jaar, merk ik. En toch wil ik weten van, worden jullie er rijk van? Rijk van in geld zou je zeggen nee, maar die liefde wat je krijgt, denk ik van, dan kan je zeggen dat ik er rijk van word. Want kijk, als je over straat loopt, je krijgt je vriendenkring die wordt groter. Die mensen die soms loop je en je kent die persoon niet eens. Denk van zuster, hoe gaat het? Hoe gaat het met je? Of je komt ergens en zegt van zuster, weet je nog, je had me geholpen daar. En eigenlijk baan je de weg zelf voor jezelf. En dat zou zeggen van dat je rijk van wordt. Het hoeft niet financieel te zijn hoor. Maar die liefde, die warmte die je krijgt, dan zou ik zeggen dat ik rijk van word. Ja. Ja. Hebt u voor het beroep gekozen, mevrouw Pokorny, hoofdzuster Pokorny moet ik ook zeggen, om, iedereen wil er beter van worden, maar want het is eigenlijk een hbo-opleiding toch? Ja. Als ik me niet vergis. Je hebt mbo, hbo, meestal horen we van, hoe verder je studeert, hoe beter het leven moet worden. Ja. Is het leven beter geworden voor u? Mijn motto hoor, ik heb mijn eigen motto. Ja. Zeg van, je werkt voor je comfort, toch? Ja. Je werkt om het een beetje, om het comfortabel te hebben. En met je salaris als verpleegkundige kan je toch wel comfortabel leven, toch? Niet rijk, maar met een goede planning, zeg ik. Goede planning, toch? En kan je er toch wel wat comfortabel van leven. Niet? En ook geestelijk, zoals zuster ook zei. Die geestelijke rust, die geestelijke tevredenheid die je hebt, toch? Maakt ook dat je dat je in de rust bent en dat je je prettig voelt. Toch? En je kan er niet, financieel zou ik zeggen. Als een ouder nu luistert en zijn of haar dochter zegt van nou ik wil in de verpleging gaan, amma denkt direct van luko nou dochter, misschien ik was koroman of kolle wa pina libi tegenkomoro bigi. En dat gevoel bekruipt velen wanneer men ziet van nou acties hier, acties daar, afgelopen jaar zijn er vele acties geweest en eigenlijk gaat het om lotsverbetering bij de groep. Dit heb je wereldwijd denk ik. Als ik zo kijk, als naar het brede plaatje kijk, heb je dit wereldwijd dat er groepen zich hun stem laten horen voor een betere waardering financieel. Toch? En hetzelfde heb je ook in Suriname. En er zal wel een grondige reden daarvoor zijn. Toch? Dus een, dat laten we even in het midden. En voor de juiste actoren om daarover te buigen. Ja. Ja. Ik vraag mevrouw Marman om weer in het gesprek te komen. Dan is het even van plaats verwisselen. Mevrouw Marman, u bent zorgmanager en ik wil weten van hoe het eigenlijk zit. Buiten horen we dat veel opgeleid zorgpersoneel vertrekt. Maakt u het ook mee? Wat zegt u als ze komen bij u toch? Ja, ze komen. Als moeder binnen de organisatie. Want ik hoor wel dat u die naam draagt, moeder binnen de organisatie. Dank je wel.
Net wat zuster Pokorny aangaf, iedereen wil het beter hebben. Ja. Maar u zei het daarnet ook, als ouder, dan kijk je ook even welke keuze dat kind zal maken. En als ze eenmaal een keuze hebben gemaakt, ligt het aan ons als leidinggevende om ze daarin te sturen en te coachen. Maar uiteindelijk maken ze hun eigen keuze. Ja. En je kunt niemand tegenhouden. Je kunt niemand tegenhouden. Wat voor mij prioriteit is, hoe voor hun nog je prioriteiten zijn. We kunnen niemand tegenhouden. Maar het is wel voelbaar. En dat is ook overal te merken. Het is voelbaar. En dan hebben wij de taak weer om door te gaan met opleiden. En weer aanwerven voor personeel. Hoe zit het met de kwaliteit binnen ons zorgsysteem voor de komende 10 jaar, laten we zeggen. Voor de komende 10 jaar? Ja, is dat gegarandeerd wanneer u kijkt naar de aanwas die er komt? Als u mij vraagt, wel. Wel, we blijven opleiden, de school die blijft opleiden. En je blijft kader aanwerken, zeker. En het ligt aan ons, nogmaals als één verantwoordelijke, om dat proces te bewaken. Absoluut, het is heel erg belangrijk dat je kwaliteit van de zorg te hoog stel. Weet je, het is een gegeven. Je komt er niet onderuit. Ik kan niet zeggen van, ik ga dit even afjassen. En het gaat ten koste van de patiënt. Ja. Je moet altijd up-to-date en professionele zorg bieden. Ja. Worden verpleegkundigen ook op het matje geroepen door u? Absoluut, why not? Ja. Ja, nou. Wanneer heb je het voor het laatst gedaan? Mijn hoofden kunnen dat misschien aangeven. Kijk, we hebben met mensenleven te maken. Ik doe geen boek dicht en kom morgen en doet weer open. Ja. Het is een continuerend proces. En als zaken soms misgaan, dan is de directe verantwoordelijke de hoofdzuster. En daarna komen wij als managers in beeld. Maar je mag wel bijzitten bij dat gesprek. Maar de fouten worden besproken. Soms gaan ze in een traject, een verbeterd traject. En de uitkomst daarvan is meestal positief. Oké, dus zo'n verpleegkundige binnen een zorginstelling, die krijgt ook zo'n rapport, een beoordeling? Ja, die worden jaarlijks beoordeeld. Ja? Ja. Maar worden ze ook bevorderd of zo? Binnen de gewapende machten weten we, mensen krijgen een bevordering en ze gaan naar een naast hogere rang. Hoe zit het bij de verpleging? We beginnen met verpleegassistenten, dan heb je de ziekenverzorgende, A-verpleegkundige en daarna kun je praktijk begeleiden door verschillende specialisaties. Dat zijn de bevorderingen, zodat je het subhoofd wordt, zodat je het hoofd wordt van de afdeling, zodat je manager wordt. Ja, oké. Bij de gewapende machten weten we dat als je plichtsverzuim, kotak en zo, dan wordt iets geschrapt en dan ga je... Bij ons wordt er een aantekening gemaakt. Worden verpleegkundigen ook geschorst? Als het om plichtsverzuim gaat, ik hoor hoofdzuster Beieren. Verpleegverzuim. Ze worden aangeschreven en dan niet geschorst. Als ze geschorst worden, dan moet je zodanig iets hebben gedaan. Ja. Dat wat niet door de beugel kan, dan worden ze wel geschorst. Maar als ze bijvoorbeeld onwettig zijn verzuimd, dan wordt het dan, je moet die dagen dan teruggeven, maar je wordt wel aangeschreven, dan moet je dan gaan vertellen waarom je dan niet bent geweest of verschenen op de werkvloer. Ja. Dus de verpleging, laten we duidelijk zijn hierover, is geen een tienerclub of een jeugdclub of zo, maar het is een serieuze zaak. Ik denk dat degene die in de verpleging is een bewuste keuze heeft gemaakt. Ja. En het is een korps dat heel erg gedisciplineerd is. En de kwaliteitsbewaking, daar wordt op gelet. Dat is zo belangrijk. Dat is zwaar. Goed. Ik ga met jullie afronden. Ik wil van u weten, hebben verpleegkundigen, ik kijk eigenlijk naar, ik neem in ogenschouw alles wat er is gebeurd in de afgelopen periode. Hebben ze nog bemoediging nodig? Elke dag weer. Ja. Elke dag weer. Elke dag. Wij ook. Ja. Ja. Elke dag weer. En dat motiveert toch. Het is altijd fijn als je weet dat er anderen achter je staan die je die push geven om door te gaan. Als anderen waarderen datgene wat je doet. Dat is altijd fijn om aan te horen. Vandaag weer nieuwe kansen, nieuwe uitdagingen. Maar we gaan er samen voor. Ja. Dat is super.
hoofdzuster Beieren, is het voorgekomen dat een van de verpleegkundigen u belt en zegt van nou, het ligt een beetje moeilijk voor me om aan het werk te verschijnen vandaag. Ja, vaker gebeurt dat. Ja. Hebben we wel een oplossing dan? Ja, we hebben een oplossing. Aan de hand van bijvoorbeeld de situatie, dan kijken we waar we invulling kunnen geven. Als iemand anders dan bijvoorbeeld, als die persoon niet in de dienst kan komen, dan kijken we waar we invulling kunnen. Maar het moet een grondig reden zijn hoor, waarom die persoon niet kan verschijnen op de werkvloer. Dan kijken we waar we invulling kunnen geven en dan zo wordt het gedaan. Ja. Ik ga naar zuster Pokorny, de laatste vraag ook voor u. Zuster Pokorny, een verpleegkundige. Ja. Moet hij een fiets rijden, een bromfiets of een auto? Ja. Het is een groeiproces. Een groeiproces. Heb ik persoonlijk ook meegemaakt. Ja. Het is een groeiproces. Ja. Ik ben begonnen met een fiets. Ja. Toch? En daarna. Dan een auto. Ja. Het is een groeiproces. Het is een groeiproces. Het is een groeiproces. Oké, we moeten niet... niet direct... Dus moet ik lopen, no? Je moet eerst kruipen. Je moet eerst erin komen. Je moet eerst opbouwen. Je moet eerst prioriteiten misschien geven aan andere dingen, toch? En net was zuster Marma zei ook, je begint met een lagere rang. Je komt als student binnen. En daar zoetjes aan groeien door tot een... En dat geduld moeten we blijven hebben. Ja, goed. Ik bedank jullie drie voor jullie aanwezigheid vandaag in de Koffiepraat. We gaan nog door met verpleegkundigen, omdat we dus ook nog hebben uitgenodigd. Een verpleegkundig student en ook nog het onderhoofd die zit bij het Psychiatrisch Centrum Suriname. En check even de naam, want dat moet ik heel goed hebben. Dat is dan Ricky Mustajab. Hij is dus vandaag ook de gast in de Koffiepraat. En dan is het weer een andere discipline. Waarbij we dus ook van die kant uit willen weten hoe het eigenlijk daar dus allemaal eraan toe gaat. Ja, we wachten dus even op onze gasten. We nemen dan toch even door wat we dan vandaag hebben gelezen in de kranten. En ik neem dan de Times of Suriname door. En het staat zo met vette letters. De VHP-fractie boycott de voortzettingbehandeling wet op de grondenrechten. Alleen Yogi en Aluma hebben de presentielijst getekend. Dat staat er. Maar ik weet niet of fractie van de VHP gelukkig zal zijn met zo'n kop. We gaan dan toch de heer Aziz Kumar Gayadin vragen om een reactie daarop. En dat zult u dus horen in een van onze nieuwsuitzendingen. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja. Aan deze kant heb ik? Lisa Montero. Lisa Montero. Ja. Ja. En aan de andere kant heb ik... Naomi Lindveld. Ja, goedemorgen aan jullie beiden. Jullie zijn verpleegkundig studenten. Ja. En jullie hebben ervoor gekozen. Ja. Ja. Is het om daarnet vroeg ik het al, is het om rijk te worden of is het om gewoon voor een baan te kiezen? Nou, in mijn case gaat om... Liefde voor het vak, het beroep, is een roep dus voor mij. Mijn moeder was toen zieke verzorgende in Brazil. Ja. Ik ben Braziliaan. Oké. En vandaar ben ik in de medische wereld ingegaan in Brazil. Jammer genoeg is niet gelukt. Ja. Toen ben ik naar Suriname gekomen. Okay. En ik dacht, nee, ik hou van de verpleging, van de medische, dus ik ga verder. Ja. Dat is jouw verhaal dus met de verpleging. Sorry. En Naomi, wat is jouw verhaal? Wel, toen ik op de MULO school zat. Wanneer je op de MULO school zit, moet je eigenlijk, voordat je slaagt, moet je eigenlijk weten welke richting je opgaat. Ja. En toen der tijd bezocht ik mijn opa in het ziekenhuis, die was ziek. En er was een zuster die een fantastische zorg aan hem
gaf. Ja. Waardoor ik gewoon echt gemotiveerd raakte om die richting op te gaan in de zorg. En ik dacht, wauw, als ik zo met patiënten om kan gaan, gaat het me echt goed doen. Ja. Het gaat me echt een goed gevoel geven. En toen ik van de middelbare school slaagde, was mijn eerste trip naar COVAP. Ja. En ja, nu ben ik hier, laatste klas, HBO verpleegkunde. Ja, ja. Hoe lang hebben jullie nog te gaan? Nou, ik ben de afronde fase van de HBO verpleegkunde groep 3. Ja. Ik ben bezig met mijn thesis, dus hopelijk dat ik dit jaar afrond. Ja, ben bezig met de thesis. Met de thesis. En jij? Ja, ik zou nu eigenlijk ook in de afrondende fase zijn, maar wegens omstandigheden heb ik een vertraging gehad, maar ik haal het sowieso. Je haalt het sowieso. Ja. Wat zijn jullie ervaringen tot nu toe? Ja. Ik heb mijn de meeste stages van mij, waar ik gelopen heb, was bij AZP. Ja. Die twee laatste RKZ en is langs voor een week. Verder heb ik gewerkt een jaar bij de Surkaat ambulance dienst. En nu ben ik bij de bloedbank Rode Kruis. Mijn ervaringen is, ik vind het heel jammer dat veel verpleegkundigen vertrekken. Ja. Dat is één. Tweede is een hele mooie beroep, ja. De verpleging. En aan ieder heeft het nodig. Ja. De verpleging die ligt niet alleen in het ziekenhuis, maar is overal. Ja. In de wereld overal, even afbakken. In Suriname heb je verpleegkundigen in bedrijf, in alle organisaties, in alle kleine organisaties is er een verpleging. Ja. We moeten wat medische kennis in hebben. En we hebben ook natuurlijk bij de bloedbank hebben we ook verpleegkundigen van alle niveaus. Ja. En ja, er is ook een oproeping van mensen komen doneren. Ja, ja. De verpleegkunde is een hele mooie job. Hele is iets dat je moet doen uit je hart, uit liefde. En wetend dat er zijn er toch sommige mensen, eerlijk te zeggen, dat ze gaan alleen maar om dat geld. En dat is heel erg jammer. Ja, en dat zie je ook. Ja. Is er jammer, want de verpleging is liefde. Ja, is liefde. Ja, dat is eerder ook al gementiond door degene van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. Dat is aan mevrouw Mavis Marman. Toch wil ik weten van jou, Naomi, wat zijn jouw ervaringen tot nu toe? Wel, ik heb stages gelopen in verschillende ziekenhuizen. Academisch Ziekenhuis, RKZ en Slans. In het begin... Ja. Je hebt in je hoofd van, wauw, je bent bezig met het verzorgen van mensen, mensenleven en zenuwachtig. Ja. In het begin ben je heel zenuwachtig, maar wanneer je ziet dat de patiënt heel tevreden is met je zorg, dan krijg je echt een rustgevoel en dan krijg je die push van, weet je wat, ik kan het. Ik heb hele goede ervaring gehad. Momenteel ben ik werkzaam bij Tropkliniek als health assistant. Ik heb sinds ik ben begonnen met, sinds er COVID is, ben ik heel veel in de COVID-zorg geweest. Ik ben echt, sinds baby van COVID ben ik in de COVID-zorg. En waardoor ik verschillende mensen heb verpleegd. Ja. Dus de zorg is echt iets voor mij. Is echt iets, is voor, echt jou. Iets voor mij. Ja. Ben je ook naar het binnenland geweest? Ja. Waar ik werk, maken we vaker trips naar het binnenland. Want wanneer de mensen die in het binnenland werken, komen niet zo vaak naar de stad om hun gezondheid te checken. Dus gaan wij naar hun toe. Ja. We controleren verschillende dingen. Malaria, COVID. En voor de zieke mensen daar brengen we medicijn, we bieden zorg. Ja. En zo houden we ook... de gezondheid in het binnenland top. Ja, is een uitdaging. Ben jij ook naar het binnenland geweest? Of? Nee, ik hing wel met de ambulance dienst om COVID-patiënten op te halen bij Nieuwmond en dit soort plaatsen, dus dan daar. Ja. Maar ervaringen zoals zij dat heeft, dan niet. Ja. Oké, waar ben jij wel te werk gesteld nu? Nu ben ik werkzaam bij de bloedbank. Ja. Ja.
Okay. En wat zijn de ervaringen? Is het van nou, dit is mijn ding en ik blijf in de verpleegkundige zorg? Ja, sowieso. Ik blijf in de verpleegkundige zorg. Ik verwachtte dan natuurlijk meer bewegingen van dat mensen, want in de Rode Kruis, je hebt de mogelijkheid, de bloedbank, dus dan heb je de mogelijkheid om te gericht te werk gaan. Dus alles wat wij geleerd hebben, ja, in tijdens onze colleges, mm-hmm, je hebt dan die mogelijkheid om te patiëntgerichtheid te werken. Mm. Ik vind het wel jammer dat, ja, dat hij had heel erg stroefjes voor de, ja, mensen om te komen doneren. Ja. Dat is één. Tweede is, als ik dus dan verder zo het in het ziekenhuis, dus zo ik wil werken, wel bij AZ. Ja. Die staat wel even on hold. Okay. AZ, wat is een druk ziekenhuis en heb je heel veel mogelijkheid om te leren. En, ja, ik neem het dan ook om te groeien. Okay. Hoe wij dan de HBO-verpleegkundigen doen, mm-hmm, bachelor, ja, we hebben de kans om ook wat de verpleging in zo wat verandering te plegen. Ja. Als jij de in jou zit om in de, als hoofdverpleegkundige, ja, van de afdeling, ja, kan, heb je die ervaring voor, waarom, ja, niet? Waarom gaan we wat verandering moet, ja, daarin zetten? Ja. Dus ik wil gewoon doorgaan. Doorgaan, gewoon, ja, doorgaan. Doorgaan en wat verandering in, ja, de zorgsector, ja, mogen plegen, ja, natuurlijk. En dan ga ik terug naar Naomi. Welke plekken in het binnenland heb je al aangedaan? Zo, Nassau, Tumatu, Afobaka zelf. Heel veel plekken om op te noemen. Ik kan ze niet even niet bij elkaar krijgen, ja, maar het binnenland is heel mooi. Ja. Heel, ja, heel mooi. Dus ik vind het heel leuk wanneer ik hoor dat er een nieuwe trip is. Ik ben heel enthousiast. Ja. En ja. Dus ja. Waar ben je liever, in de stad of in het binnenland? Binnenland hoor. Ik, ja, denk, die is Rana Uma in me, dat, ja, wanneer ik naar het binnenland ga, ik echt een rustgevoel krijg. Mm-hmm, mm-hmm. De natuur is prachtig. Dus ja, ik prefer het binnenland. Oké, okay. Veelal hoor je van men doet een opleiding omdat men een diploma wil hebben. Mm. En dat blijft men niet in de zorg. Men doet dan andere dingen. Wat ga jij doen? Daarnet vroeg ik het al aan. Wat ga jij doen? Blijf je in de zorg? Zo, ik blijf in de zorg. Ik weet niet, als ik in het ziekenhuis zou willen werken, dat brengt wel die trail. Dus het ziekenhuis, nee, brengt wel enthousiasme voor de zorg. Maar als we kijken naar de situatie, je werkt heel hard in het ziekenhuis en de waardering is heel laag. Dus dan als verpleegkundige zou je eindstand toch iets voor jezelf willen. Mm. Misschien in het eind je eigen thuiszorg willen openen of een soort poli. Ja. Ja, dus dat denk ik dat mijn future voor me heeft. Oké, okay, goed. Dan gaan we dus naar de laatste vraag. En u bent van Braziliaanse komaf. Je bent, ja, hier. Ja. Na je opleiding blijf je in Suriname of ga je naar Brazilië? Ik ben een Braziliaans, yeah, en ik hou van Suriname. Hmm. Ik hou van Brazilië, want het is mijn moederland. Ja, ja, ja. Maar ik hou van Suriname en hier, tot nu toe heb ik geen denking om ergens, yeah, naartoe te gaan of, yeah, om de ervaring verder te gaan met mij wanneer ik een diploma heb. Yeah, yeah. Nee, ik blijf hier. Hier in Suriname heb ik alles kunnen bereiken. Ten aanzien van de medische wereld, ja, ja, bereikt. En ik zal het dus dan afronden. Dat is natuurlijk mijn afronde fase van de thesis. En daarop krijg je mijn diploma. En dan blijf ik wel, ja, in Suriname. Tot, ja, de, ja, tot tweede orde. Ja, als er iets is. Ja. En daarnaast ben ik ook bezig met de verpleegkundige spullen. Die verkoop ik ook hier, okay, vanuit Brazil. Ja. Ja, en kwaliteitsspullen voor, ja, onze collega's, ja, die vanaf het moment dat je koopt, ja, en dan ga je jaren door, niet okay, gekke dingen. Dus ook een kleine ondernemer. Ja. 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 Naomi, ja,
wat zeg jij aan je medestudenten? Zijn ze goed gemotiveerd om door te blijven gaan en om af te ronden? Ik weet een aantal jaren terug, daar praat ik over bijna 20 jaar terug, toen waren we zo blij. Want we hadden verpleegkundige studenten in ons midden, ten tijde van onze schoolperiode. Ja. En die had ineens zo afgehaakt na het derde leerjaar. En het was zo droevig, maar ja, die kon niet anders. Ja. Zie je studenten afhaken in deze periode? Heel veel, heel veel. Ik denk door de situatie in het land. En als we ook kijken naar hoe vaak verpleegkundigen op straat gaan om te staken over betalingen en wat. Deze dingen demotiveren je toch wat. Maar de meeste studenten blijven doorzetten om weg te gaan, wat ook een probleem is, waardoor onze krachten niet in Suriname blijven. Want als we kijken, als we op onderzoek gaan, niet alleen in de westerse landen, maar ook andere Caribische landen, zie je dat Surinamers onze maandelijkse salaris nog geen 1/3 is van de maandelijkse salarissen daarbuiten. En als je aan het opbouwen bent, ook als student, je hebt nog niets op je naam, dan denk je ook aan de mogelijkheid wat je daarbuiten hebt. Dus het is heel moeilijk. De meeste studenten, je begint misschien met een klas van 20 en dan wanneer het afrondende fase is, heb je een klas van 10. En dat is door, ik denk, de situatie in het land, onderbetaling van de verpleegkundigen. Dus ja, ik zelf denk, ik ben een jajasana oma, zeg ik altijd. Maar als ik kijk naar opbouwen, zowel met mijn salaris dat ik hier zou verdienen, misschien niet lukken. Dus ik hoop dat het beter gaat in Suriname. Ik hoop dat de verpleegkundigen meer gewaardeerd zullen worden. Waardoor onze krachten niet wegtrekken. Ja, daar hopen wij op. Ja, want het is jammer. Wij werken heel hard, je studeert heel hard. Ja. Uiteindelijk krijg je diploma en dan moet je vertrekken. Ja. Het is jammer voor Suriname. Ja. Voor onze mensen die hier blijven. Ja. Goed. Heel zonde. We hebben ze gehad vandaag in de uitzending. Nog eens je naam, alsjeblieft. Lise Montero. Lise Montero. Ja, zij is Surinaamse, maar de roots zijn in Brazilië. En ik heb ook te gast gehad vandaag Naomi Lindveld. Jawel. Het is een genoegen geweest om er te hebben vandaag. Ja, de roots. Goed, tot zover de koffiepraat voor vandaag. We wensen u een fijne voortzetting toe van deze dag. De verpleegkundigen hebben een hele fijne dag der verpleging. En zondag aanstaande is het moederdag. Laat u lief zijn voor alle moeders in Suriname. Goeiedag. Goeiedag.